Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Nummer 10 staat op het programma. Competitieronde nummer 10. En Cambuur begint aan die ronde met een thuiswedstrijd in NAC Breda. En met een nieuwe trainer, Vassels. Want Henk de Jong is weerom en dat had de provincie witten. Het weer, net alleen nog voor u, maar ook voor Henk de Jong, een hectische week. Goeie weken. De jongens hebben geweldig hun best gedaan. Zeer plezierig. Maar ik ga nooit naar de punten toe. Dus dat wordt snel weer spannend. Die hectisch denk ik al de dagen, hè? Ja, weer hectisch. Weer heel hectisch. Er staat belangstelling voor en dat is ik mooi. Maar ja, zelf mij dan ik eventjes kappen bij zo nou en dan. Daar ben ik gewoon eerlijk in, dat is logisch natuurlijk. En dat hebben we goed in. Iedereen past goed op mij. Dus lekker. En dan weer voor de groep staan, bij die eigen ideeën op die groep overbrengen. Heeft het idee dat het wat kwiet is, dat het al iets van te sjen is? Ja, zo iedere trainer doet het hoors. Sjors doet het op zijn manier en dat mat. Want daarom is hij trainer. Henk doet het op zijn manier en Oor doet het op zijn manier. Nou, ik probeer wat oren dingen samen met mijn staf en mijn jongens ook, want die blokken we direct in. Wat oren manieren te voetballen, alleen dat gaat net in trainingen. Dus we zitten daar een begin met meidje en die jongens denken goed mee. Dus het zal een keer goed gaan, een keer fout gaan, we shot wel. En dan is er nog de selectie, want er is wel wat mij aan de hand verzeld. Er zijn een aantal mensen net vanwege interlandverplichting. Verder de Jong bij Gelieks, Jong Oranje, Sekou Silla, maar ook Robert Sildriekes, zij kennen al die net spelen. En ook Van Mullum is er net bij, want hij is nog altijd geblesseerd. Dat betekent dat Henk de Jong puzzelen moet om een opstelling voor de wedstrijd in NEC rond te krijgen. Het is puzzelen, maar we hebben gewoon genoeg spelers. We hebben een hoop jeugd, die doet geweldig. En we hebben het stadion vol, dus we hebben hulp nodig. Zo simpel is dat we iedereen hier snijden. Dus het is één blok. Nou, dan is het. Het zou dus zou wijzen kunnen dat Milan de Koe in de basis begint. Dat wist hij op het moment dat wij hem interviewden nog net. Dus is voorzichtig troef bij dat wat eigenlijk een centrale verdediger is, maar die misschien wel spelen op het middenveld bij Cambuur. Milan de Koe. Ja, trainer was even aan het kijken of ik op die positie kon spelen. En, hij ging nog even experimenteren met andere dingen, maar het lijkt er misschien wel op. Het zou wel leuk zijn. De koe die hier eigenlijk van doel om op te houden bij voetbal in. Maar kwam doel via uiteindelijk via Harkemaarse Boys toch weer waarom in het betellen voetbal. Na een misleren avontuur bij Fortuna Sittard. En nu speelt hij dus bij Cambuur en zit hij mogelijkerwijs van zijn debuut. Het kind toch prachtig rennen echt weer in de sport. Ik ben eerst natuurlijk helemaal gestopt. Ja. En toen naar VVZ Hoornplaats, een clubje gegaan. Dus daar echt weer plezier op gedaan. En dan bij Harkema is het natuurlijk dicht bij Cambuur. Dus zo ben ik hier opgevallen en dan was het een mooie tussenstop, ja. En hij zit in de basis, Milan de Koe. Dat hield ook voor El Hilali, de Italiaan. Hier de griep, maar kind toch spelen. Zit in de spits. Smant in het centrum van de verdediging. Paul is de vervanger van Sekou Silla. En Samot Cambuur beziekje om NAC Breda te bestrijden. Dit is Milan de Koe. En dit is een oor Milan. Dit is Milan Smit. Hij waard huldigen vanwege het feit dat hij de topscorer wier van de eerste periode in de keukenkampioen-divisie. Dan krijg je zo'n foeilelijk apparaat in je handdruk, maar vooruit. Dit zijn twee nieuwe trainers, Henk de Jong en Jean-Paul van Gastel, die de toenaam had van Hiballa bij NAC Breda. Even een vriendelijk woordje voor beide trainers. En dan kunnen we ze stadig gewoon beginnen met de wedstrijd voor een uitverkocht Cambuurstadion. Dat moeten wij constateren. En we zijn nog amper 2 minuten onderwijs. Of hier komt al de eerste kans op voor de Ljouters. Prima aanname van der Water. Het schot Liekwols is net al te ingewikkeld voor Tijn Troost, de keeper. Maar jongens, hoe mooi dat hij deze bal aanneemt. Boetekantje links en dan de lange hielke ziekje. Krijgt net. Ja, stop. Onnodig staken en dan zwaaien met plastic bierpullen. Het weer een ludieke actie van het publiek. Maar stadig wordt het duidelijk dat Cambuur net echt lekker in de wedstrijd ziet. Want het is NAC Breda dat het initiatief oerneemt van de Ljouters. Gaande wij de eerste helft was dat wel duidelijk. Hier is NAC Breda in de onval. Kan het schot komen? Nou ja, dat is van Boy Kemper. Maar dat is nog net al te ingewikkeld. Cambuur toch in de onval. Aan de linkerkant. Via Balk. Komt hij bij Van der Water? Nee. Kim Paul koppen? Nou, eigenlijk echt net. Maar die bal bloedt wat hing in. Dan is het Milan de Koe die op avontuur gaat. Ja, 1 man kind, 2 man is te volle.
En zo houdt Cambuur de druk erop. Dit is een prachtige oorname van Balk. Kan hem dan voorkrijgen? Ja, dat kan hij, maar net goed bij El Hilali. En hier is keeper Tijn Troost baas van de situatie. Cambuur weer in balbezit. 28 minuten onderwijs. Maar balverlies daar van Paul. Dat is natuurlijk net goed, want dan loopt het iepen aan de linkerkant. Ja, Kaskili die moet kiezen, maar die kiest net. En dan komt er de rondte voor de opkomende linkervleugelverdediger. Die loopt hem naar, ja wist man, als dat het niks is, Tom Boeren. Hij giert van Cambuur naar NAC Breda. En zet hier de ploeg uit Breda in de 29e minuut op een 1-0 vastsprong. Hier leidt het eigenlijk helemaal liepen bij Cambuur. En dit is echt net goed verdedigen van Milan de Koer. Die komt viersten te let bij Tom Boeren. Hier nog maar een keer de voorzet van Victor Wernersson. Dat is die linkervleugelverdediger. En dan is het Boeren die blied is, maar zijn doelpunt is het 1-0 voor NAC Breda. Zo, dat is een lekkere paas. Keer je samen weer inleveren. Het gaat gewoon net goed. Cambuur zakt het wat terug de ondergrens. En dan komt hier de uithaal. Ja, van Boy Kemper. Die knalt hem er zo in één keer in. Maar jongens, wat zucht dit er matig uit. Dat zucht ik Henk de Jong. Die is een beetje, nou, flabbergasted. Hij strielt het net helemaal uit. Maar dat moet ongetwijfeld het gevoel weghouden. En Kemper is bleed. Marcie Maarten verzels. En dan is dit nog even de herhaling. Wat is het boetespul, ja of nee? Wel nee man. Dus dit Bergsma nog meters en meters achter zijn eigen verdediging. Dan kan de paas makkelijk komen. Is de oorname vrij eenvoudig. En is het Boy Kemper die hem erin jast. Dat doet hij trouwens wel goed, maar ik zei ze. En zij is het 2-0 voor NAC Breda. En dan ren hij dus echt achter de feiten aan. En had Cambuur het dreig. Dreig met het zinstander. Maar vooral ik dreig met hem zelfs. Afijn, je denkt dan 2-0. Dan is er nog wat mogelijk. Er is nog een redding van Jannik van Os. Nou ja, dan denk je dat nog. 2-0, er is van alles nog mogelijk in de tweede helft. Maar dan komt er in de blessuretijd nog een corner. Jannik van Os, hij zucht een keer jip, want hij weet dat deze redding misschien wel van groot belang wezen kan. Vist hem er mooi uit trouwens, ja, maar we zeggen. De corner komt er dan aan. En wat gebeurt er? Jongens, nee hè. Jan van den Berg, centrale verdediger van NAC Breda. Kan daar helemaal vrij inkoppen. En in steeds van 2-0 bij de rest werd het zelfs 3-0 bij de rest van NAC Breda. Hier de corner van de linkerkant. Daar Jan van den Berg met de kopbal. Keeper kansloos. En dan is de blitzkip Gruts bij NAC Breda. En de deceptie is al daar bij Cambuur. Wat doe je dan? In de tweede helft wissels inbrengen. Marco Tol erin. Maar Marcel Schaapman erin. Maar Wiebe Kooistra erin. En hier, Michael Breij, die steenbloot. En die scoort in de 56e minuut. De 3-1. Al te uitbundig viert hij dat nog net. Had je naar het publiek. Maar toch, het is even lekker. Het joeg echt weer wat boost aan het publiek. Want toch gloort er op eens toch nog enige hoop in de harten van alles wat Cambuur leef had. En zij ze draaien en wat Cambuur op ziek. Ja, en NAC Breda die bouwt het aardig dicht daar achterin. Dus het is net eenvoudig om er terug in te komen. Van Kaam hier, maar de bal leidt hem daar achterin naar Wiebe Kooistra. Volley van Kooistra, binnenkant voet. Net al te ingewikkeld voor Tijn Troost, de keeper van NAC Breda. Maar Cambuur ziet het wel de onval. Leidt wat opportunisme in het spul. Zucht dat er goede invalbeurten binnen. Met name van Marcel Schaapman. En daar komt dan de bal weer bij Breij. En dan komt hij met een mooie volley in de linkerhoeken te lonen. En dan is het, maar nog een minuut of 12 te gaan, 2-3. En dat betekent dat er echt perspectief gloort voor Cambuur. Nou moet er nog meer opportunistisch spelen worden. Deze bal die komt bij Paul. Paul die leidt hem naar Breij. Ja, dat doet hij goed. En dan is het Breij die er zomaar in één keer in zit. Prima goal van Cambuur. 3-2. Het leeft weer. Dit is een invaller. En net zomaar een invaller. Dat is Miles Veldman. En dit is wat Miles Veldman al die docht in die invalbeurt. Alleen nog maar hege ballen naar die oreninvaller. Chima Anyazi. Dan komt die bal bij Breij en die krijgt hem er net in. Zullen we er nou eindelijk eens een keer mee ophouden? Zuid van Gasteltje in de vierde official. Nou nee, er komt nog een corner van Breij in de allerlaatste minuut. Kan kop worden? Nee, ja hij kan wel kop worden, maar hij gaat ernaast. De kopbal is van deze man, Sylvester van de Water. En dan is daar het eindsignaal. En verliest Cambuur met 3-2 van NAC Breda. Ik zie naar de tweede helft. De eerste helft houdt het verleden. Dat is duidelijk. Hè? Te weinig lef. Ik net het idee om echt uit te spelen. Hè? Dus tegenstanders op te zieken en dan te spelen. En oer te slaan. Dat we eigenlijk zonde. En dat we die 2-3-0 zien krijgen. Dat is echt een ploeg die even een pikje verleden had. Maar als nou de hele wedstrijd wat beter was. Dus vanaf het begin. En ik dwast werd de voetbal. Ja, dan maar we dit soort wedstrijden niet winnen kunnen. Vies je dat je hem in de eerste helft eigenlijk al een periode door de ondergrens zakken binnen? Want het voelt helemaal deer. Ja, dat wie vooral even. Er gaat een trainer voort.
dat is mijn ploeg doordat ik wel. Hè. Die jongens winnen ook gek met Sjors. Hè. En andersom ik, Sjors met de jongens. En ik ga er voort. En dan komt een andere trainer. En ik doe helemaal net raar. Ik doe net raar door Sjors, ik doe net raar door de jongens. Maar dan komt het achter en dan verhoort het er al in wat. Hè. En dan komt het wandelen achter. Ja, dan worden de jongens ik bang. Dat kan ik volledig begrijpen. Ik hou nooit zo van excuses, dus ik kijk daar niet naar. Ik vind gewoon dat de lat wat hoger moet en dat we met meer bravoure moeten gaan spelen. Nou ja, zo'n tweede helft geeft je toch iets mee misschien. Ja, absoluut. En oké, de eerste helft was weer kut, om het even zo te zeggen. Alleen de tweede helft zie je wel echt wat we kunnen. En geven we zoveel gas dat als we dat eigenlijk vanaf minuut 1 doen, dat je gewoon tegenstanders kan oprollen. Helemaal thuis met dit publiek, want we kregen een corner op de 3-2. Dat geluid hier, ik denk dat je dat nergens anders in Nederland hoort. Dus daar moeten we naar op zoek. En dat zei Michael Breij. Hoop doet leven, zullen we maar zeggen. Cambuur is zakken naar een 12e plak. 13 punten uit zijn wedstrijden. NAC Breda gaat er voorbij. Onderloon, Jong Ajax, 5 punten. Topos, 4 punten. Maar ach, als je naar de verschillen sjoggen, het is nog al je perspectiefrijk, ook voor Cambuur. Waar weet wat er nog uitkomt. En ons hier dit Cambuursjournaal. Kom maar de vreed, dan speelt het Cambuur de 4e uitwedstrijd in MVV Maastricht. En dat betekent dat wij de sneur weer binnen maar een nieuw Cambuursjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4-dag vermogensbeheer.